Welkom bij deel 2 van het interview van Uwe Boll. Ja. Ik heb 20 minuten met deze beste man mogen praten. De eerste 10 minuten hebben jullie gezien. We gaan straks de tweede 10 minuten laten zien. Ja, hij wilde het in het Duits met je doen, hè? Dat verpest hij. Nou, dat wilde je niet. Ik weet al precies dat iedereen gezegd van, oh, Dennis' zijn uitspraak is heel erg slecht. En mijn Duits is ongeveer, mijn uitspraak is precies hetzelfde als het Engels, terwijl ik het wel goed kan verstaan. Alleen het leuke is dat het Uwe zelf ook niet al te best Engels sprak. En, dus hij verstond helemaal niet dat mijn uitspraak niet zo best was. I'm playing the Xbox. Ja, nou, eigenlijk doet dat altijd. Want mensen buiten Nederland die zeggen helemaal niet dat je uitspraak slecht is. Die begrijp je gewoon niet zo lang maar je praat. Maar goed, gisteren hebben we het een beetje gehad over het verleden. Dat hij ongelooflijk afgezeken is. Dat hij vol er tegen ingaat. Nu hebben we het even over zijn nieuwe producten. Ik bedoel, hij is ook met wat independent movies bezig. Maar hij komt nu, zijn filmtitel waar hij nu mee bezig is Postal. Ja, nou, dit is uitgebracht in Nederland. Die is uitgebracht, ja. Regular Joe is about to uncover two sinister plots. Today we do God's work. We will strike a blow against America. I'm gonna go watch Oprah. We must wipe out the entire planet. You guys have issues, man. And he'll use whatever means necessary to bring the bad guys to justice. I have to destroy a postal truck filled with lethal microbes before a doomsday cult or a terrorist group destroys the entire world. Een bizarre film over Bin Laden. Ik lachte me helemaal kapot. Ik had dit niet verwacht. Postal, de videogame gemaakt door de studio Running with Scissors, was al ontzettend bizar. Je speelt een gast uit een trailerpark en langzamerhand kom je bij moslim-extremisten en gekken. Maar alles waar Amerika bang is, wordt er gewoon bijgehaald. Maar ik zat op een mailinglijst van die gasten en volgens mij hebben deze, bijna een soort rockstar-achtig iets, hebben die game gemaakt, maar met één doel. We willen 18 plus worden en het moet geband worden. En het was... het is aardig gelukt. Ja. Maar het bizarre vond ik dat ik de game, want ik heb dan Postal 2 gespeeld, nog best wel een aardige shooter vond. Juist door die bizarre humor die erin zat. De game werd aardig in de grond getrapt door de je kon alleen maar downloaden of zo? Of, en heel moeilijk te krijgen in ieder geval. En de game is wel uitgebracht, maar werd gewoon helemaal kapot gemaakt. Kleine negermannetje zat erin. Het is ook in, maar bizarre shit was het, Dat is echt heel bizar. En daar hebben zij dus een film van gemaakt. Maar is het gewoon een comedy? Of het is een comedie, maar het is wel pik zwart. Want het is echt heel erg bizar. Het gaat over ook een gast, die woont in een trailerpark. En hij wil werk en dat gaat gewoon niet gebeuren in de stad waar hij leeft. En hij heeft gewoon een scheidhekel aan zijn vrouw. Die is modder vet, die neukt alles wat los en vast zit, behalve hemzelf. En dan gaat hij bij zijn oom Dave geld vragen. En dan loopt het zo ontzettend uit de hand dat op een gegeven moment het eindigt met een nucleaire oorlog met China. en ertussenin, Bin Laden is grote vriend van Bush. Waar gebeurt het verhaal? Of? Het wordt wel allemaal heel erg op de hak genomen. Want je hebt ook een gast die begint de fuck you-partij. En die wordt dan ook ontzettend afgemaakt omdat hij de fuck you-partij is begonnen. Omdat mensen wat meer fuck you moesten zetten en zeggen in Amerika. In plaats van als schapen te leven daar. Yeah. Maar het stomme is, er zit gewoon een kleine kern van wat wij allemaal in ons achterhoofd hebben over Amerika. En hij zegt het gewoon in één keer zo hard in die film, dat je echt denkt bij je eigen van Heeft hij ook tegen jou wat verteld over de film? Can you tell us something about the movie? Yeah, Postal is a ridiculous comedy about Bush, Bin Laden, a crazy sect basically, and a very bad day of a trailer trash guy. And we break every taboo in Postal. We make jokes about September 11. We have a cat used as silencer. We have Vern Troyer as a mini-me from Austin Powers gets raped by monkeys. So we're shooting children for 2 minutes straight. We have one of the lead actors completely naked. So it's like a really good, fun family movie. Just like in the video game we saw, the first two games. What were the critics in America about the movie? They were mixed up, right? So Postal is like you love it or you hate it. And I love it. Other people hate it. But I think it was important to make a comedy like a Hammer. You know, so not like in the end we have a nice wedding or we have a happy end. I was more like influenced by movies like Blues Brothers or the airplane movies or Naked Gun. So to make a completely ridiculous, uncensored comedy, really dirty, with a lot of sex, with a lot of violence, with a lot of action. And so it was a blast doing the movie. And I know
the people like it. But a lot of people are shy to say it because it's so dirty to like it. Hij heeft zelf ook een rol in die film. Want je hebt Little Germany. Dat is een soort van pretpark en dat loopt daar ook uit de hand te houden. Hij krijgt een aanslag van de gast van Running Scissors omdat hij een film maakt van Postal. Dan kunnen we dat niet hebben. En daar zegt hij ook dat die film gefinancierd is van nazi-goud en dat soort dingen. Hij zei het ook al met de nazi-gold. Dat zei hij ook al in het interview. En het is allemaal zo ontzettend grof. Kleine kinderen worden kapotgeschoten met de mooiste effecten. Ja, dat is... Maar, ik bedoel, dit klinkt als een film die je nergens kan zien. Maar hoe in hemelsnaam kunnen we deze film zien? Nee, deze film is gewoon te koop in elke... Videotheek. Of, ja, dat is niet te koop, dat is te huur natuurlijk. Bij de Mediamarkt? Free Jacket Shop? Ja hoor, die hebben hem allemaal. Nee, want hij had ook een signeersessie hier in Amsterdam. En er kwamen ook daadwerkelijk fans op af. En ik heb deze film gezien en ik dacht echt bij mij eigen, ik vind het gewoon tof. Ik vind het lachen. En het klinkt wel cheesy inderdaad. Ja. Maar hij is ook weer bezig met nieuwe projecten. Ik bedoel, daar zijn de fans van het genre zijn er niet zo heel erg blij mee. Maar die film is eigenlijk wel min of meer af. The next movie which come out here in Holland is Far Cry. Is it more based on Far Cry 1, the video game, or 2? No, it's Far Cry 1, where Jack Carver gets to the island with the journalist and Dr. Krieger is like having his clones there and he has to fight him to get away from the island. But this is actually the movie I could stick most to the game story. Because the game story was so good, so I could basically write the script totally based on the game. And I'm with Til Schweiger as Jack Carver. It was a lot of fun to shoot, and it's a straightforward action movie, basically. So it's 90 minutes full of action. Well, Ubisoft is becoming a really huge publisher. How are the contacts with Ubisoft about the movie? It mixed up because we bought the rights from Crytek, from the developers, right? So we have now the movie rights, and Ubisoft was in the beginning a little pissed that they didn't get any money out of it because I paid Crytek. But now I think they see the movie turned out quite good, and they use the movie also to promote the game, and so like cross promotions going on, and I think it's good that we do it this way. And so Ubisoft don't have any influences in the movie? No, they didn't have that. But the Crytek guys, the Yearly brothers, they were reading the script, and we talked about possible cast, people who should play it, whatever. So I'm still good in contact with the Yearly brothers. Daarnaast heeft hij ook getracht een World of Warcraft of een Warcraft film te maken. Alleen Blizzard was er als de kippen bij en de mail staat ook online. This movie will not be made by you, especially not by you. Dat was het antwoord van Blizzard. In the end, now happy that I didn't get World of Warcraft because I tried to get it, but because I don't think it's so hot, the game, right? And so many people playing it, and I think everybody will be not like the movie because they will all say I have my own movie created at home, basically, and they will not really be into that. But I really think that that's a hard audience because some people are really into a video game. So you cannot satisfy these people, right? And if you are too close to the game, that nobody else understands what you're doing, then you fail with the normal audience. That they just say, we don't understand that movie. So then you have a big problem. So there's a thing like there's always that mix in the middle. You have to make a movie what everybody understands, but you have to make a movie also what the gamers of that specific game, where they recognize a lot of stuff from the game, the way they are dressed and fighting and art direction, story, characters. So you have to have at least whatever 40-50% of that what is in the game. You have to translate it to the screen. Daarnaast heeft hij ook iets met Metal Gear Solid geprobeerd. Toen Kojima dat hoorde, toen heeft hij eigenlijk hetzelfde gezegd van deze film mag door iedereen gemaakt worden behalve door jou. En wat bleek nou? Dat twee mensen hebben zich voorgedaan als dat zij van Konami waren. En die hadden van bij Uwe gevraagd van kun jij een Metal Gear Solid film? Ik bedoel, Kojima is zelf geloof ik een groot filmfanaat. Dat gaat niet weg. Maar dan zie je dus ook weer die antipathie in de gamesindustrie is gigantisch tegen die man. How's your contact with the publishers? The game publishers? The game publishers. Yeah, it depends. I think I have a few publishers like Atari, Majesco, Sega, Ubisoft, whatever, where I have a good relationship with. And then I have a few like Blizzard,
for example, where I have a bad relationship with, and or Activision, where they don't like really cooperate with me or giving me any licenses. But I had IDOS, Fear Effect, the game rights, and so on. So with a lot of game publishers, I have. There are the Boll fans and the people they hate Boll. So yeah, it's 50-50. Dit is vaak wel een probleem. Bijvoorbeeld Gears of War, volgens mij wordt die film ook gemaakt. En er is ook altijd sprake van een Halo-achtig iets. En dan merk je wel dat Epic er zo dik in zit, dat het voor die filmstudio vaak ook... Ik bedoel, het is ook gewoon heel moeilijk om een game die gewoon zo... Ik bedoel, Gears of War is al een film, vind ik op zich, om dat nou nog een keer te verfilmen. Het wordt eigenlijk altijd minder. Het is ook altijd heel erg moeilijk, want als ik bij mijn eigen kijk, ik hou gewoon van die cheesy shit. En als je serieus gaat kijken van wat is nou echt een goede film gebaseerd op een videogame, dan zijn er niet zoveel van. Ik vind Resident Evil vind ik, nou, Tomb Raider vind ik Uwe Boll bijvoorbeeld heel slecht. If you watch video game-based movies from other directors, which movie do you like most? I didn't really like Lara Croft. I liked Resident Evil 1. I didn't like the other Resident Evils. I liked Silent Hill. I think he did a good job with the movie. I didn't really like Max Payne. And then the old ones, like Mortal Kombat was okay, the first one, but Wing Commander was a disaster, Street Fighter was a disaster. You really think Street Fighter was a disaster? Yeah, not really. But you could make a better movie, you know, and yeah, what else we had? Like, what's the other video game-based movies? Well, Double Dragon, maybe? Oh, yeah. I'm a big fan of 80s movies, so I think the Mario Bros. Mario Bros. And well, Street Fighter also had a like 80s vibe in it. Yeah, totally. So if you can, if you're like an 80 revival guy, then you can live with it, right? So, but otherwise, I don't think it was like up to the possibilities of the thing. But no, overall. A lot of stuff I'm a little disappointed in. The game movies a lot of times are not turning out into that huge successes. Right? It was a little disappointing. If you see the Marvel comics, how big the movies are, and then you see the video game-based movies, and they're all like that kind of medium size. But is it that a reason for you to stop with making video game movies, but something else, of comics or something? Yeah, but the good comics are all sold. Yeah, so Marvel has their own movies out of it, and I think there are a lot of video games still out. They would turn into interesting movies, and I still have some movies not made, Legend, Hand of God, and whatever, like various movies I could do, and so let's see. But I want to do also Blood Rain 3, Blood Rain fighting against Nazis. I think I have to do that in to finish up the trilogy of Blood Rain. Maar Tomb Raider is natuurlijk ook nooit... Ook daar is het weer nooit het verhaal van een game geweest. Ze hebben gewoon Lara Croft genomen en het waren leuke acties. Ik vond het ook niet diep gaan. Ik bedoel, Resident Evil die kijk ik wel met plezier, maar die worden eigenlijk ook een paar critici. Maar die eerste vond ik echt heel tof. Maar die worden ook altijd afgekraakt, weet je. Is het ook een ding bij filmcritici om altijd maar weer... Zien ze games misschien dat ze bedreigen? Nou ja, ik denk dat we het een beetje moeten vergelijken met wat wij doen. Ja. Als wij een videogame binnenkrijgen gebaseerd op een film... Ja. Dan hebben we ook bij onze eigen van, wacht eens eventjes, dit is een videogame gebaseerd op een film. Dus die zal kut zijn. Ja. Dus filmcritici hebben waarschijnlijk precies hetzelfde. Die krijgen een film binnen, gebaseerd op een videogame. Dus van, oh, dat zal wel niet goed zijn. Maar die constructie klopt ook niet. Want ik denk, waar de videogames-industrie naartoe gaat, dat wordt het nieuwe Hollywood, weet je wel. Als je kijkt naar een Peter Jackson en Steven Spielberg, die hebben zoiets van, oké, het kost maar $100 miljoen om nu nog in Hollywood te maken wat ik wil, mijn fantasie. Maar in een game kost het me de helft en ik kan nog zelfs veel verder gaan. Ik denk, gaming wordt langzaam gewoon... Ja, je zit niet in de bioscoop, maar je kan het zelf doen. Maar ik vind het gewoon geforceerd om te zeggen van... Oké, die game was tof en dan gaan we er een film van maken. Ik verwacht niks van een Gears of War film of een Halo film of van mij een Call of Duty film. Je gaat daar met een verkeerde verwachting naartoe. Want je denkt toch van dat wat ik gespeeld heb wil ik zien. En mijn vriendin die het niet gamet, die gaat er naartoe en die denkt van wat een loze film, weet je. Want die kent die hele achtergrond. Ja, dat is wel eventjes een tip inderdaad. Vriendinnen moet je nooit meenemen naar games gebaseerd op videogames. Nee, en zeker niet naar de Uwe Boll producties. Want die zijn namelijk ook nog heel erg vrouwenvriendelijk. Elke vrouw die erin voorkomt is een porno. Ja, maar ongeveer iedereen krijgt er van langs hoor. Het is niet dat hij er één bevolkingsgroep uitpakt. Ja, maar wij mannen kunnen er tegen. Ik bedoel, vrouwen die vinden het niet leuk als ze alleen maar als porno-slet worden neergezet. Want het is ook nog een keer gewoon heel racistisch hier en daar. Ja. En gewoon alles en iedereen krijgt er van langs. En dat vind ik juist leuk. Het wordt niet
Er wordt niet een onderscheid gemaakt. Nee, alles en iedereen is slecht. En dat zullen ze wel eens eventjes gaan regelen. When do we see Uwe, a Boll movie here in the cinema? I don't know. Like I think we sold In the Name of the King for cinemas, and then they did a DVD release only. So I hope that a lot of movies I do getting a theatrical chance. But it looks like in Benelux that they do more on DVD. So people put the DVDs out. And in the end, I have to agree if I have a chance to make more money with it. You know, it's like saying like, without the money, we cannot make new movies, so I always have to compromise. Wat vind jij nu van Uwe Boll na het interview, na we het over hebben gehad? Nou ja, wat ik al zeg, ik begon er eigenlijk mee ook een beetje. Van, ik vind het wel een man met ballen en hij heeft lef. En ik hou altijd wel van een soort Don Quixote-achtige types die gewoon... Hij heeft een soort passie, wat het ook is in zijn hoofd. Ik kan het niet helemaal plaatsen, maar hij gaat er wel voor en hij gaat gewoon door. Hij heeft iets ontdekt, zeker met dat belastinggeld en zo, heel slim. En hij heeft gewoon scheid aan de wereld. En dan vind ik het wel ballen als je tegen je kritisch zegt van nou, als je me dan zo kut vindt, als je me dan zo uitscheldt, want ze schelden hem echt uit. Ze maken hem uit voor de meest gore dingen. Kom dan in een ring. En dan, weet je wel, ik bedoel, ik vind het wel tof. Dit soort mensen maken het wel markant, weet je wel. Want de meeste regisseurs zijn ook allemaal zo saai. Ja, nee, dat is waar. En ik heb ook nog gevraagd van Uwe Boll, heb je ook nog even een berichtje voor onze kijkers? Kijk maar eens. Fuck yourself. No. No, the message is, of course, give Postal a shot. And by the way, on Tunnel Rats, there will be a video game coming out also for Tunnel Rats, a PC game. So watch out for this. I hope in summer this year, so you have the first time where I made a movie and then we made a video game based on the movie. So I turned it around the first time and it turned out very, very good. So give me a chance. Give me money and buy the DVDs. Thank you.